Jim woont eigenlijk ik nog als PvdA net alleen nog in de programmering, maar ik in versterking van redactie. Daarvan zou het college eigenlijk nog steeds dat wolven net. Is dat een teleurstelling? Nou, wij vinden dat goede programma's makkelijk met goede mensen. En wij voelen het besluit wat je het voorlei. Het geldt alleen nog maar uitjaan mij om programma's. Voelen wij, dat kist ik wat verkeerd interpreteren. Hè. Wij willen graag het Omroep Friesland goede programma's makkelijk. Nou, voor het meisje van programma's is goede mensen nodig. Ik vind wel dat de deputaire, totdat wij dit aankaarten, dat ze daar een antwoord op doen had, is dat die programmering dat ze het wel wat breder interpreteren kist. Ik zei vind dat goede programma's alleen maar meisjes is, maar goede redacties. En daar gaat het om. En ik denk dat dat goed is, dat het ook even duidelijk naar voren kwam is dat het programmeren een totaalpakket is. Ja, dus daar zitten die redacties in eigenlijk. Ja, daar zitten de redacties in. En dat het geldt dan net naar je facilitaire change of met personeelszaken gaan kan, dat vinden wij ook vanzelfsprekend. Maar dat die redacties en alle mensen eromheen die het goede programma's maken, die vallen onder die programmering. En dat is wel een winstpunt van Joert, dat in ieder geval duidelijk maken is. Dus eigenlijk ben je al wies maar de uitkomst? Ja, ik ben wel wies met de uitkomst. Ik ben wies dat die duidelijkheid er nou leidt voor Omroep Friesland.